Een hele goede middag. Het is 26 juli, 1:15 middags. En wij begeven ons bij de Volvo-dealer Harry Arendsen in Ruurlo. En u denkt, hé, wat moet Marieke bij Harry Arendsen? Ja, ja. Samen met papa. Nou, dat ga ik jullie uit de doeken doen. Ik heb een verzoek ingediend bij de Harry Arendsen Foundation. En voor het mee te denken en eventueel bij te dragen aan een hele mooie droom die ik heb. Een troubadoursmobiel. En wat denkt u, wat gaan we dan doen? Nou, dat ga ik jullie de komende tijd via vlogs duidelijk maken. We gaan vandaag voor het eerst even kennis maken met de bus. Die voor mij eigenlijk... Ja, klaar staat. Klaar staat eigenlijk. Hè? We gaan hem bekijken. Ja. En hij mag mee. Daar ben ik heel... En ik. Ja. Ben ik heel blij mee. Mijn steun en toeverlaten, papi. Ach ja. Dus we komen nog bij u terug, hoor. Nou, zie hier. Dit is de bus waar het om gaat. Hij ziet er gaaf uit, hè. Wauw. Heel netjes van binnen. En dan is het de bedoeling dat we in dit gedeelte van de bus een podium maken. Luifel komt eraan, mooie bestikkering. En dan kan de troubadour helemaal los. Nou, wat is uw eerste indruk, meneer Sonderberg? Formidabel. Ik ga er een pilsje op drinken. Hij gaat er een pilsje op drinken. Ja, ja. Nou, zoals je ziet, twee hele blije mensen. En Kevin heeft ons heel fijn netjes te woord gestaan en heeft even uitgelegd dat ze gaan proberen om deze week alle reparaties toe te passen. En dat we dan vanaf volgende week de bus in bezit kunnen hebben en kunnen overschrijven en blablabla. En dan gaan we beginnen. Nog wat. Ja. Maar dat we blij zijn, dat is wel te zien. Zullen we nog even aan de camera laten zien hoe blij dat we zijn? Nou. Hoera! Jippie, we zijn blij! Tot de volgende keer, doei! Goedemorgen, lieve kijkers. Wij schrijven vrijdag 6 augustus in de boeken. Als een bijzondere dag, ik in ieder geval wel. Want vandaag mag ik de bus ophalen, die vervolgens getransformeerd wordt tot Troubadoursmobiel. Dus er breekt een hele bijzondere, drukke, maar fantastische tijd aan, waarin ik ga proberen om opnieuw een droom uit te laten komen. Een mobiel podium om mijn optredens aan te bieden als muziekcadeau of tijdens een feestje of waar dan ook. Een troubadour komt overal, dat hoef ik u niet meer te vertellen. Maar het is een hele bijzondere dag. Ik vind het geweldig. Dus ik word zo direct opgehaald door mijn lieve papa en mijn lieve mama. En dan gaan we rijden naar Ruurlo. Dus dan zien we elkaar daar zo direct. Yo, doei. Nou, daar staan we dan. Ja. We hebben het voor elkaar, papa. Het is prachtig voor elkaar. De bus op de achtergrond, ziet u hem? Ja. Dat is nou de echte overdracht. We gaan er iets heel moois van maken. Mag jij wel een keertje mee met mij? Ah, fijn. Dat maakt me echt gelukkig. Ja, dan gaan we samen mobiel troubadouren. Dat zou niet gek zijn. Dat is wel heel anders dan vroeger, hè? Ja. Dan ging je gewoon met een karretje door het dorp. Maar nu kan dat gewoon met een bus. Woehoe, lieve schatjes, ik heb hem! Woehoe! Vind je hem heel lief? Ik laat hem gauw zien. Doei! Ik kan nou zo wie doen. Gerade dat. Das macht unsere Liebe anders. En nog één keer, dan mag gedanst worden. Laat de zon in je hart. Ze schijnt toch voor iedereen.